druk. Ja, heftig nieuws vandaag. De hele journalistieke wereld stond echt op zijn kop toen vanmorgen bekend werd gemaakt dat de Margriet een nieuwe hoofdredacteur heeft. Een van de vele hoogtepunten van Margriet dit jaar, misschien wel het hoogtepunt, is editie 45, waarin niemand minder dan onze premier Rutte gasthoofdredacteur is van Margriet. Ja, Mark Rutte is dus gasthoofdredacteur geworden van de Margriet. Deze week vult hij het blad met allerlei dingen die hij belangrijk vindt in het leven van de jonge, moderne vrouw. Daar weet hij kennelijk alles van. De uitnodiging was zeer vasthoudend en ook heel vrolijk. Dus uiteindelijk hebben we het intern ook besproken. Ik dacht, ja, dit is wel leuk om gewoon te doen. En Margriet is natuurlijk zo'n instituut, zo'n merk. Werd ook van mij vroeger thuis gelezen, dus ik dacht, we zeggen gewoon ja. Ja, nou, wij lezen dat blad natuurlijk super interessant. Vol met allerlei boordevol informatie van over en van Mark Rutte. Echt heel erg interessant. Een paar dingen doornemen. Hij deelt onder andere zijn lievelingsrecepten. Dat is dan macaroni met ketchup, vindt hij hartstikke lekker. Macaroni noemt hij dat. Zijn favoriete mode must-haves, dat is deze degelijke slip waar Mark Rutte heel erg van houdt. En breaking, hij heeft de Anybody naar de Margriet gehaald. En wat leuk is, alle fractieleiders hebben meegedaan. Superleuk. Ja. Die Mark Rutte. Ja. Apart nieuws dan. Uit Brabant, echt heel erg raar. Daar worden klanten opgeschrikt door dit soort dingen die ineens in de vitrine lagen. En nee, dit is niet de afdeling Plofkip. Dit zijn namelijk versiersels voor Halloween. Leuk gevonden, vonden ze bij de Jumbo. De klanten die waren iets minder enthousiast. Een aantal negatieve reacties zijn daar binnengekomen. En er was ook nog een kleuter die helemaal overstuur raakte daar in die winkel. Ja, dat is een beetje verschrikkelijk. Nou, uiteindelijk hebben ze alle versieringen weggehaald. En dat is wel een beetje vervelend voor de Jumbo. Want ze hadden een hele reclamecampagne gepland. En ik weet niet helemaal zeker. Maar het schijnt dus dat dit de nieuwe reclame was voor de Halloween special van de Jumbo. Op een gezellig dagje uit wil je liever niet bezuinigen. En daarom kun je nu bij Jumbo sparen voor de hoogste korting op de leukste dagjes uit. Dag zoeken naar die ene aanbieding. Dag zegeltjes plakken. Dag poppetjes sparen. Dag ellenlang wachten. Hallo laagste prijsgarantie. Hallo, meer dan 32.000 producten. Hallo mevrouw. Hallo meneer. Dag oude supermarkt. Hallo, ja. Weet je wat dat was, Meto? Is dat levende spookhuis? Ja, dat is het ergste spookhuis ter wereld. McCamey Manor heet McCamey Manor. En dan mag je dan met één persoon tegelijkertijd naar binnen toe. En het is het ergste spookhuis ooit gemaakt. En het is super heftig, maar je gaat er dus vrijwillig naar binnen. Dan, bizar nieuwtje, Jan. Dat vind je ook interessant, denk ik. Wetenschappers uit Siberië hebben namelijk twee bevroren welpjes gevonden van een holenleeuw. Dat is een uitgestorven dierensoort, een leeuwensoort. Dieren zijn heel erg goed geconserveerd, want zelfs de vacht van de holenleeuw was nog aanwezig. Is 10.000 jaar geleden uitgestorven. Jeetje. Ja, bijzonder, hè? Ja. Zijn nog meer dingen gevonden daar onder het ijs 10.000 jaar geleden. Bijzondere bevroren vogels, unieke insectensoorten en het laatste Nederlands elftal wat succesvol was op de Mooi was dat. Ja, ik deed ook al eerder een oproep voor een talentenjachtje wat ik ga organiseren. Lux Nutteloze talentenjachtwedstrijd over talenten die je hebt, waar je echt helemaal niets aan hebt, waar je echt helemaal niets mee kan. Volgende maand, daar gaan we beginnen. Een van de grote kanshebbers, die is al binnengekomen, dat is dit meisje. Zij kan namelijk echt supergoed een botox gezicht nadoen. Ja, daar is ze echt heel erg goed in. Ik vind het zelf echt geniaal. Ik denk dat zij een van de grote kanshebbers is, maar kan jij ook iets heel erg goed, maar waar je echt helemaal niets aan hebt? Stuur dan even je filmpje via facebook.com/RTL Late Night en dan gaan we volgende maand daaraan beginnen. Dit is geen nutteloos talent, dit is Jamie Vendera. En Jamie heeft een filmpje gemaakt waarin hij bewijst dat je inderdaad met je stem een glas kunt breken. Hey, I'm vocal coach Jamie Vendera and the truth is, you can shatter glass with your voice. And I'm gonna show you how. Bam, ja. Ja, vind het wel knap, vind je knap? Is een nutteloos talent. Ja, het is nutteloos talent. Ik vind het niet heel... Ik doe dit al jaren, joh. Super simpel. Virals van vandaag dan. In Saoedi-Arabië, daar regent het niet zo heel erg vaak. En als het dan gebeurt, dan is dat meteen een hele happening waar dan filmpjes van worden gemaakt. Deze man die doet dat ook en vergeet meteen een van de belangrijkste regels van regen. Namelijk, regen is water plus stenen is glad. Ja, hij glibbert er nog schijnt. En tot slot, deze getrainde jongen die is zichzelf echt heel erg aan het oppompen. Hij wil echt een kast van een gozer worden. En dat komt goed uit, want dat kan hij goed gebruiken, zo'n kast. Oh ja.
Ik hou van dit soort dingen. Ja, en daar sta je dan. Dankjewel, Lucky King!